Welkom bij weer een nieuwe aflevering van Spang TV en deze maand helemaal in het teken van de feestdagen. Wij stuurden Edwin op pad om te gaan kijken hoe de Venraynaren de feestdagen door gaan brengen. Ondanks dat Sinterklaas nog niet landtijd is, ben ik toch heel benieuwd naar wat de mensen met kerst gaan doen. Hebben ze al de kerstboom gezet of wachten ze echt tot pakjesavond is geweest? Ik ben benieuwd. Hallo, u bent bij de kerstspel aan het kijken. Heeft u al de voorbereiding getroffen voor de kerst? Nee. Ik ben alleen nog ideeën aan het opdoen. Nou, ik ben eigenlijk gewoon rond aan het kijken wat er allemaal is. Een beetje ideeën op aan het doen. Ja, behoorlijk. We hebben nogal wat aangeschaft. En het meeste wordt door haar gedaan. Kijk maar. Heeft u misschien ideeën voor mensen die thuis zitten voor de tv? Om kerst in huis te brengen? Je kan altijd, als je geen plaats hebt voor een kerstboom, een leuke vaas opmaken met kerstspullen. Of een mooie krans, of een bord, een schaal of iets. En daar wat theelichtjes op, kaarsen op. Of wat hebben hele mooie sterretjes van hout die je rechtop kan zetten. Daar wat balletjes voor. En dan heb je al heel veel kerstsfeer in huis. Heeft u de kerstboom al gezet? Nee. Die moeten we ook nog uitzoeken, dus dat gaan we vandaag doen. Ik wacht eerst tot Sinterklaas voorbij is en dan gaat de kerstboom op. Wat is de ideale trend voor kerst dit jaar? Wit is veel, natuur terugbrengen in je kerstspullen. Maar rood en zilver, dat gaat ook altijd ieder jaar weer goed. En dan hebben we nog een mix van kleuren, wat ook kan. Wat gaat u met kerst doen? Cadeautjes geven, surprise? Eerste kerstdag doen we dobbelspel altijd met mijn schoonouders. Voor de grote kinderen kerstcadeautjes en voor de kleintjes Sinterklaas cadeautjes. Wat gaat u nog meer doen bij de kerst? Kerstdiner, surprise, cadeautjes geven? Ik hoop krijgen, niet geven. Heeft u een ideale kerstboodschap voor de Spangkijkers? Nou ja, heel veel geluk. Ik hoop dat mensen eindelijk met elkaar de vrede vinden die daarbij hoort. Iedereen een hele fijne kerst. Geen eenzame kerst. Ik hoop dat iedereen lekker bij je familie en vrienden kan doorbrengen. Ik zou zeggen, geniet ervan. Dus, met vrienden en familie. Wel gezellig zo die feestdagen met al dat lekkere eten, familie en vrienden. Maar we moeten natuurlijk niet onze goede voornemens uit het oog verliezen. En dat doet zeker het damesteam uit Venray niet. Zij hebben afgelopen weekend gespeeld om najaarskampioen te worden. En Rosanne en Vrouwtje zijn een kijkje gaan nemen. Voetbal gaat bijna altijd over mannen. En wat wij wel beter weten, zijn we vandaag bij de wedstrijd van de dames 3 van SV Venray. Dit team staat op het punt najaarskampioen te worden. En toevallig doen er ook nog eens 2 Spangleden mee. Kom, we gaan kijken! Ik zie dat jullie er klaar voor zijn. En wat hebben jullie allemaal aan voorbereiding gedaan? We hebben hier nu net een warming-up gedaan. Een beetje de spieren warm maken en zo. En gewoon mentaal op tijd gaan slapen. Allemaal. De wedstrijd gaat dadelijk beginnen. Zijn jullie zenuwachtig? Ja, het is sowieso heel spannend, kampioenswedstrijd. Maar ja, de zenuwen gieren wel een beetje door mijn lichaam hoor. Maar we gaan er gewoon voor en we hopen dat we gaan winnen. Hoe kan het dat jullie dit najaar kampioen kunnen worden? Nou ja, wij zijn gewoon in een te lage klasse ingedeeld. En de teams waar we tegen spelen zijn gewoon veel slechter. En dat is gewoon zo. En ja, we winnen ook eigenlijk de meeste wedstrijden winnen wij gewoon dik. En daarom worden wij gewoon keihard kampioen. Is er een speler die heel veel scoort? We hebben natuurlijk een topscorster. Ik hou de lijst bij. En die staat hier langs mij met 18 goals. Dus, en ik denk ook niet dat iemand van ons team dat nog in gaat halen. Hoi, wat heb je gedaan? Ik heb bij de training vorige week donderdag heb ik mijn knie verdraaid. En daardoor
zijn waarschijnlijk mijn kruisband en mijn knieband gescheurd. En zit je normaal ook op voetbal? Ja, ik zit in de C2 bij Venray en ik moet de laatste tijd ook bij dames 3 wedstrijden meedoen. Zo, de eerste helft zit erop. Hoe ging het? Ja, lekker. We staan met 9-0 voor, dus dat is heel positief. En denk je dat je gaat winnen? Ja, als we nou nog gaan verliezen, dan gaat er toch wel iets heel veel mis. Ja, ja. Dat gaat denk ik niet meer gebeuren. Nou, de wedstrijd is bijna afgelopen. En wat zijn de stand van zaken? Het staat nu 15-0 en ik denk dat we gaan winnen. Hoe voel je je? Ja, super vet! Echt top! Deze dames die achter mij hebben met 18-0 gewonnen. Gefeliciteerd! En als afsluiter van deze kerstspecial is Richenel voor ons uit gaan zoeken wat de nieuwe trends op het gebied van apps voor smartphones zijn. Nou, what's hot en what's not? Ik ga het hebben over apps. Maar wat zijn er welke apps? Apps is de afkorting van applicaties. En applicaties zijn kleine programma's die je kan downloaden op je telefoon. Er zijn meer dan 1 miljoen apps op deze wereld. Wij gaan een paar bekijken en even op een rijtje zetten. Lig wakker in mijn bed, mijn hoofd vol met gedachten. In de App Store kun je heel veel verschillende dingen downloaden in verschillende categorieën. Zo ook nieuws. Ieder nieuws wat je maar wil, kun je checken, helemaal actueel. Als je een leuk spelletje wil spelen, dan zijn er heel veel verschillende apps die je kan downloaden om een spelletje te spelen. Zo ook Angry Birds bijvoorbeeld. Enorm populair. Als je wil bankieren, dat kan tegenwoordig helemaal. Met Rabobank, ING, ABN AMRO, iedere bank dat je maar kan bedenken, heeft een eigen app waarmee je je eigen bankzaken gewoon in je handpalm kan regelen. En YouTube natuurlijk ook. Tegenwoordig is YouTube heel belangrijk op het internet. En vanuit je telefoon kun je gewoon op iedere YouTube filmpje bekijken wanneer je maar wil. Morgen beginnen we de dag weer vrolijk, zie de zon opkomen, lig wakker in mijn bed. En social media. Iedere social media site heeft tegenwoordig ook een app waarmee je helemaal up-to-date kan blijven. En natuurlijk met je vrienden kan communiceren. Zo ook de Twitter app. Als ik slaap ben ik even weg van al mijn dromen. Ik heb slapeloze nachten. En ik wil back to the future. Zoals je ziet is er voor iedereen wat wils. In iedere categorie. Je kan ook gewoon recepten downloaden. Of wil je een leuk spelletje spelen. Wil je het nieuws bekijken. Of wil je gewoon je eigen bankzaken regelen. Dat kan allemaal op zo'n telefoontje. Dit was hem dan weer. De laatste aflevering van Spang voor dit jaar dan. Maar wij wensen iedereen fijne feestdagen en een gelukkig nieuwjaar.